Deze week in Limbourgeois. Restaurants tijdens lockdown in grote verbouwing in Valkenburg en Maastricht. Toen in 1891 deze kerk werd gebouwd, zal men wellicht nooit de intentie hebben gehad om er een horecagelegenheid ooit van te maken. Toch is deze week een nieuw restaurant geopend en dat na de zware brand van 2 jaar geleden. Eerste eigen restaurant en dat dan in een kerk, had je dat verwacht? Nee, dat had ik niet kunnen dromen daar zelfs inderdaad, maar ook echt niet verwacht inderdaad. Het is natuurlijk heel mooi om een eigen restaurant te hebben. Zoveel jaren inderdaad, natuurlijk altijd wel eens de vraag gehad, ook natuurlijk met mijn vader natuurlijk, wil je eigen zaak of zou je een loondienst? Ja, altijd is een droom een eigen zaak, ja, en hier staat het opeens, dat is heel mooi. En ja goed, dit kerkje ligt in Valkenburg, maar was het toch ook een bewuste keuze voor Valkenburg? Of? Ik ben natuurlijk zelf, ik kom uit Valkenburg, maar ik altijd gewoond. Ik heb vaker langsgelopen hier ook al vaker, vroeger ook echt al vaker gedacht, ja eigenlijk zonde dat er laatst was het een steakhouse, ik heb een Griekers erin gezeten. Ik denk, ja, het zou toch mooi zijn om hier iets moois van te maken, vroeger al. Ja, en nu dat het inderdaad zo staat. Ja, en dat ik ook zelf al wou voor Valkenburg. Het heeft heel veel mooie locaties gehad, Valkenburg. Die allemaal, ook door omstandigheden, allemaal dicht zijn gegaan of dat dingen gebeurd zijn. Maar ja, dan vond ik voor Valkenburg wel wat tijd om er gewoon weer terug een zaak op niveau neer te zetten. Ja, restaurantconcepten heb je er al meermaals ontworpen, maar in een kerk is toch niet iets alledaags? Hè? Nee, dat was wel heel speciaal. Heel mooi om te doen, zeker ja, gezien de historie van de kerk. 130 jaar oud en destijds ontworpen door bekende architect Pierre Cuypers. Ja. Ja, dat is wel mooi om in zo'n monument iets nieuws neer te zetten. Hoe begin je daaraan? Ja, te beginnen de buitenkant, mocht daar iets mee gebeuren? Nee, de buitenkant is eigenlijk helemaal in oude staat gerestaureerd, tot de kleur van de dakrand aan toe. Daar mocht eigenlijk helemaal... daar hadden we helemaal geen inbreng in en dat vind ik eigenlijk ook mooi. 2 jaar geleden is er een hele flinke brand geweest. Dat het kerkje flink verwoest heeft. Het hele dak is afgebrand. Ja, je ziet het nog aan de muren. We hebben er eigenlijk voor gekozen om het niet helemaal schoon te maken, niet helemaal te zandstralen en opnieuw te stukken. We hebben echt juist gekozen om die historie van die brand nog te laten zien. Maar juist dat contrast met die mooie, warme, luxe materialen als de gordijnen en de banken, ja, dat geeft een gaaf contrast. En dat zoeken we altijd wel in onze ontwerp. Proberen natuurlijk met de historie en ere proberen we wel iets neer te zetten wat helemaal van nu is. Wat nog de komende jaren natuurlijk mee kan. We zien hier ook de doorkijk naar onderen, die is ook speciaal gecreëerd volgens mij. Hè? Want eerst was de vloer helemaal dicht, zeg maar. Waarvoor is die opening gecreëerd? Ja, we hebben een gat erin gemaakt. Sven zijn wens was eigenlijk altijd al om een open keuken te creëren. Dus dan ga je kijken van ja, waar moet die keuken gesitueerd worden, boven of beneden. En ja, al snel kwamen we met het idee, we maken eigenlijk beneden dus de hele open keuken. En daaromheen dus een eetbar, een luxe eetbar. En ja, we vonden het belangrijk dat je dus van boven ook naar beneden kunt kijken. Dat zie je iets meer tegenwoordig, dat is echt een trend om te eten rondom de bar of rondom de keuken van de chef? Ja, mensen zijn steeds meer op zoek naar beleving natuurlijk. En het is prachtig als je je bord voor je krijgt en ja, dan het kunstwerk ziet wat de chef gemaakt heeft. Maar het is ook leuk om het juist te zien als het gemaakt wordt. En ja, dat is toch wel ook iets van nu wat je steeds meer ziet. Dat klopt, ja. Er moeten altijd wel een paar gave eyecatchers in de zaak zitten. En ik denk dat de grootste eyecatcher is wel de drankbar bovenin. Met de neon. En ja, eigenlijk is het een knipoog. Vroeger in een kerk stond daar natuurlijk het orgel. Ja. En ja, toen dachten we orgel, drankorgel.
En zodoende hebben we eigenlijk een bar ontworpen met een knipoog naar een orgel. Ja, er zijn restaurateurs die de hele lockdown maar gebruiken om de verbouwing op te pakken eerder dan eigenlijk gepland was. Zo ook Prix de Rome, hier waren we bijna een jaar geleden, want toen wonnen ze de Bib Gourmand van Michelin. Dat is een prima prijs-kwaliteit verhouding. En nu ineens staat er niks meer, geen tafels, geen stoelen en hebben ze de hele boel omgebouwd. Hoe kwam dat ineens? Ja, we waren toch een beetje overdonderd met de Bib Gourmand. En ja, dan merk je toch dat de gasten ook kritischer worden. En dan wil je toch qua interieur wil je ook met het niveau mee van het eten. Wil je een stapje hoger? Dan wil je een stapje hoger. En dus eigenlijk zodoende hebben we beslist om toch te gaan verbouwen. Ja. Ja. En dan begreep ik dat het eerst in fases het idee was, maar nu is het ook door de omstandigheden, ja. Alles. De bedoeling was eigenlijk inderdaad om de verbouwing in fases te doen. Alleen ja goed, toen zei de regering dat we eigenlijk nog maar tot 5 uur open mochten. Ja, dat was gewoon voor ons niet relevant. Nee. Dus hebben we gezegd van oké, laten we dan nu maar dicht gaan en dan gaan we gewoon de verbouwing naar voren trekken. Dus toen zijn we in één keer begonnen. Wat heeft dat bij jullie betekend? Hè? Want ja, zo hebben we niet direct een idee natuurlijk. Want eigenlijk is het al voor een groot deel klaar in feite. Alleen de meubels en zo, de aankleding moet er komen. Ja, maar wat hebben jullie allemaal vertimmerd? Eigenlijk alles, de volledige zaak. Dus het heeft eigenlijk niks meer te maken met het verleden. Het is gewoon helemaal gerenoveerd. Ja. Opgepimpt zeg maar. Wat hoop je minimaal wanneer dat je kunt? Ik hoop toch wel zeker dat we in januari weer mogen starten. Ja. Niet dat we weer tot maart moeten gaan wachten, zeg maar. Ja. Maar ook gewoon voor onszelf, voor personeel, iedereen staan toch weer te popelen om te beginnen.